De eerste plaats die gaat naar Amana. Dat is niet te geloven. Heeft hij echt meegespeeld? Ja. Nou, dat is goed. Ik ga 3 keer halen. Dus dan, ik ben 3 keer champion. Nou, voor mij is het ook. Ja, ik ben oud, ik ben zelf vroeger spelen. Oké. En nu ben je gewoon trainer. Ik dacht, u bent de spits. Oké, en wie is de spits hier? Ja? Wie is de spits? Waar is hij? Nou jongens, jullie hebben het werkelijk fantastisch gedaan. Zeer gefeliciteerd en dit komt terecht aan jullie toe, ja? Alsjeblieft. Nee, maar moet die beker niet omhoog? Kom op, omhoog! Oké, succes en tot volgend jaar.